is een rotdag. Neergezien. Die map is hard. Kijk eens. Ik kan lopen. Is zeg. Moffel. Nou ja, hey, jij mag hier helemaal niet lopen. Moffel. Oh. Soms denk ik wel eens. Waar ben ik nou toch mee bezig? Altijd maar weer hetzelfde. Iedere dag moet ik opstaan. En dan moet ik me schoonmaken. Elke dag iets eten. En dan ook iets drinken. En daarna moet ik een plas. En dan moet ik eten gaan zoeken. En dat moet ik dan opeten. En dan moet ik het opruimen. En dan moet ik poepen. Als ik dat allemaal gedaan heb, dan moet ik weer naar bed. Oh, oh, ik word daar toch zo ongelooflijk, vreselijk moe van. Ah. Hallo, moffeltje. Zeg, moffel, weet je dat... Nou heb ik er genoeg van. Hier... Je mag hier niet zomaar binnenkomen. Mag ik niet meer binnenkomen? Ja, je mag wel binnenkomen, maar je moet eerst kloppen. Oh, leuk. Wacht, ik ben zo vroeg. Oh. Oh. Ah. Wah. Ja. Daar ben ik weer. Ik doe het met mijn achterpoten. Kun je het horen? Ja, ik kan het horen. Maar dit mag niet. Maar ik moest toch kloppen? Ja, je moet kloppen, maar je mag het niet zo hard doen. En nog iets. Je mag ook niet zomaar overal naar beneden komen. Ik krijg overal gaten in mijn dak. Hier moet vuil, maar er mag niks. Wat? Hé, hey, doe jij dat? Nee. Wat was dat dan? Dat wou ik net komen vertellen toen ik niet zo binnen mocht komen. Ja, maar wat is het? Dat mag ik vertellen, maar dat hoeft niet. Oh, dat moet. Nou. Er is hier vlakbij een weg gekomen met auto's. Een weg? Nou, moe. Mag dat zomaar? Oh, nou zeg. Ik moet even gaan kijken. Even koekeloren, jezus. Ja. Ja. En deze. Zo zeg. Huh? Nou ja, weg vlak bij mijn huis. Even kijken. Hé? Eens kijken. Help! Een auto. Zomaar ineens. Het is hier heel gevaarlijk. Oh. Zie je al die voetjes lopen, waar gaan ze?
schoenen met een strik. En weet je wie voorop loopt? Dat ben ik. Stappen op de stoep, stoppen bij de rand, samen op de zebra naar de overkant. Ei, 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 in een lange rij, eindelijk daar is hij dan, de kinderboerderij. Eindelijk daar is hij dan, de kinderboerderij. Dus daarom moet je op de stoep blijven. Hier is het gelukkig veilig. Ja, ah, kijk, die loopt ook op de stoep. Lekker veilig. Oh, oh, er valt een knuffel uit zijn tas. Hé, jongetje, jongetje, oeh, jongetje. Oh, oh, hij hoort me niet. Oh, nou raakt hij zijn knuffel kwijt. Oh, ik ga hem zijn knuffel terugbrengen. Ja, ga. Ah, oh. Maar dan moet ik de weg over. Oh, hoe doe ik dat nou? Oh. Op een keer wilde kleine tijger en kleine beer naar de stad. Dus gingen ze op pad. Ze liepen nog maar net langs de weg. Of ineens kwam vlak achter hen... Tiet! Ze schrokken zich een hoedje. Slaapkoppen, riep de bestuurder van de auto. Jullie moeten links lopen, dan kun je de auto's aan zien komen. Geschrokken gingen ze gauw aan de linkerkant van de weg lopen. En ja, nu zagen ze alle auto's op tijd aankomen. In de stad was het een drukte van je welste. Kleine tijger wilde de straat oversteken. Maar meteen knarsten de remmen van een auto. Bijna was hij overreden. Wat een schrik. Je moet bij een verkeerslicht oversteken, zei een lieve oude man. Als het licht met een mannetje erop groen wordt, mag je oversteken. Dat deden ze. En kleine beer keek goed naar de ene kant van de straat en naar de andere kant, want hij had zijn ogen niet in zijn zak zitten. Na een tijdje moesten ze alweer oversteken. Maar nu was er geen verkeerslicht te zien. Dan ga je over het zebrapad, zei de oude man die was meegelopen. Maar je moet wel voor de stoep blijven wachten tot alle auto's stilstaan. Dat deden ze. En kleine beer keek goed naar de ene kant en naar de andere kant, want hij had zijn ogen niet in zijn zak zitten. Zo liepen ze de hele dag door de stad en staken veilig de straat over. 'S middags werden ze moe. Willen jullie een lift naar huis? Vroeg meneer Wildzang, die toevallig langskwam. Dan moeten jullie wel de veiligheidsgordel om. Ze klommen in de auto en deden de gordel om. Als de auto hard moet remmen, val ik nergens tegenaan, zei kleine tijger. Ik ben niet dom. Onderweg kwamen ze Rudy tegen. En die was wel dom. Hij had zijn ogen in zijn zak en een walkman op zijn oren, zodat hij de auto's niet kon zien en niet kon horen. En hij liep ook nog rechts van de weg. Meneer Wildzang moest heel hard remmen. En Rudy viel pardoes op de grond. Een buil op zijn kop en de walkman stuk. Kleine tijger en kleine beer zaten in hun gordel. Zij waren niet gevallen. En zo kwamen ze veilig weer thuis, waar ze droomden van een grote reis op een fiets. Oversteken dus bij een oversteeklicht of een zebrapad. Ja, Ja, maar hier is helemaal geen oversteeklicht. Oh, en mooi ook geen zebrapad. Oh, oh, oh. En dadelijk vindt iemand anders die knuffel. Ik ben de enige die weet van wie die is. Oh, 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 hoe moet dat nou? Thank you.
eerst naar de ene kant kijken. Ah, een auto. En weer een auto. Ah, daar. Die twee gaan vast dadelijk oversteken. Goed kijken hoe ze dat doen. Stop, Rand, stop. En van hoeveel kanten zouden hier nou auto's kunnen komen? De ene weg. En de tweede weg. Oh, en nog een weg. Wat moeilijk zeg. Oh, altijd goed kijken hoor. Naar de ene weg. En naar de tweede. En naar de derde. Ik zie niks aankomen. Ja. Dus als er niks aankomt, mag je oversteken. Ha, ik snap het, ik snap het. Maar als er nou wel eens wat aankomt... Ah, maar ze gaan weer oversteken. Ha, stop, Rand, stop. Goed zo. En nee, daar komt niks aan. Maar daar wel, wacht hoor, op die auto, wachten. Ja, en van die kant... ja, een brommer, ook op wachten. Ja, tot er helemaal niks meer aankomt. Nog maar een keer kijken dan. Eerst naar de ene kant, naar de andere kant en naar de derde kant. En lopen maar. Ha, en niet blijven stilstaan, want dadelijk komt er misschien wel weer een auto. Ha, zo, nou zijn ze veilig aan de overkant. Ha. Ja, nou zeg. Ha, zo kom ik nooit aan de overkant. Wacht eens, ik krijg me toch een goed idee. Ik ga niet oversteken, ik kruip gewoon onder de weg door. Jongetje, je hebt je knuffel verloren. En ik heb het gezien, maar ik kon niet over de weg. En nou heb ik hem toch. En kijk eens, hier is hij. Ha, zo. Dankjewel. Het was heel gevaarlijk hoor. Maar nou ga ik weer naar Piertje en mevrouw Struis. Zeg, blaas jij even uit? Ja. Ja, ha. En volgende keer? Koelen we weer. Ja.